Van harte gefeliciteerd en namens de raad een mooie wat bloemen en heel veel succes. Teren bij teren. De burgemeester zit hier nog aan zijn tak om je size hier. Na zijn beneming hebben we eerst na 100 dagen een 100 dagen gesprek gehad. Daarna hebben we elke keer een klankbordgesprek gehad. We hebben heel goede gesprekken gehad. We hebben beteren met de informanten, zeg maar mensen uit de mierskip, maar werd er heel goed mee werken. We hebben zelf goed gereed in de partij en alles zorgvuldig op rijtje zetten. En ik ben heel gerust en blij maar dat ik namens de vertrouwenscommissie de herbeneming ons burgemeester aanbieden mocht. Ja, ik ben er wel heel blij mee. Want ik doe dit werk mijn protten nog te willen voor uw gemeente. En dan is het mooi dat je het betrouwen krijgt van de gemeente hier om nog een skof trot te gaan. Ja, wel wat op een andere manier jij krijgt, hè? Ja, ze hebben wat aandachtspunten mee doen. Dat vind ik heel leuk, want het ambt veroordeelt ik. Dus daarmee is het mooi dat we in de nieuwe periode wat nieuwe aandachtspunten mee krijgen. Wij namen het vraagstuk doen om burgerparticipatie. Hè, hoe komen wij goed in contact met je gemeenschap? Daar het er hier van zijn, daar willen we mee aan de gang. En daar willen we burgemeester, dus burgervader, willen we daar mee in het spier zetten. En ik vind dat wel een taak die bij een burgemeester zit.